Wij worden wakker door de politie en ze hebben ons wakker gebeld en ze hebben gezegd dat bij jullie pand is ingebroken. En ze hebben 2 mensen binnengevallen. En door de inbraak hadden ze telefoons, tablets en iPads meegenomen. Ja, enorme pijn op en de politie is de hele nacht met onderzoek bezig geweest. Ze hebben sporen meegenomen, ze hebben materialen meegenomen. We hebben vaste beelden aan de politie. De politie heeft vaste beelden ingesteld. En de verzekering is ook druk bezig om dat allemaal voor ons op papier te zetten. En ze komen ook vanochtend even langs geweest bij ons. En aangezien er zoveel camera's hingen, heeft u goede hoop dat de daders gepakt worden? De hoop heb ik wel, maar het probleem is dat is de 5e keer. Dus elke keer als ingebroken wordt, dan worden wij steeds geëmotioneler. En dan is de vraag aan de politie dat die boeven even te sporen en sluiten achter de tralies.